Goedenavond, welkom bij een nieuwe aflevering van Focus, het programma waar het accent gelegd wordt op de activiteiten die voor u van belang zijn. Vandaag in Focus, overhandiging boeken aan president in kader van milieubescherming. Purp lanceert project Rehabilitatie Waterkant en huidiging jubilarissen en gepensioneerden voor dienstjaren OW. In het kader van milieubescherming zijn drie boeken waarin een tiental documenten verwerkt is overhandigd aan president Chandrika Prasad Santokhi. Hierin zijn het beschermen van het milieu, het behoud van de biodiversiteit en strategieën om die te waarborgen opgenomen. De overhandiging vond op dinsdag 4 juni 2024 plaats in Utopia Heritage. Deze presentatie was belangrijk omdat, zoals gezegd is, de Suriname Conservation Foundation gefinancierd heeft de totstandkoming van het document voor de strategie voor biodiversiteit en het actieplan voor Suriname. En zoals bekend of onbekend is de Suriname Conservation Foundation het financieel mechanisme om ervoor te zorgen of helpen zorgen dat onze biodiversiteit intact blijft. Dus presenteren van informatie aan de samenleving en natuurlijk feliciteren van de overheid met dit bereikte resultaat is voor de Suriname Conservation Foundation enorm van belang. Zoals u weet hebben we een rijke biodiversiteit. Dat is door verschillende sprekers aangehaald. We moeten zeggen dat Suriname reeds jarenlang vanaf 1954 bezig is om aan te geven hoe belangrijk haar biodiversiteit is in de vorm van natuurwetgeving. We hebben een aantal jaren geleden reeds gewerkt aan een biodiversiteitsstrategie en actieplan. En dat was dus ook voor 10 jaren. In 2020 is dat verlopen. En in 2021 hebben we het verzoek van het ministerie van Ruimtelijke Ordening en Milieu ontvangen om te werken aan een opgedeelde strategie en natuurlijk plan. En daar hebben wij als Suriname Conservation Foundation welwillend op gereageerd. Waarom? Ik zei u reeds, de doelstellingen van SCF gaan erom dat onze biodiversiteit intact blijft. In het document is opgenomen de verschillende targets, strategieën met betrekking tot verschillende onderdelen die biodiversiteit raken. Er zijn tijdsperiodes uitgezet in het document en er zijn ook verschillende acties aangegeven van hoe wij als Suriname met onze biodiversiteit, onze natuur, onze planten, onze dieren, het water moeten omgaan. En natuurlijk zal het ministerie erop letten dat deze targets gehaald worden door ons land en natuurlijk door onze burgers. Als onderdeel van het Paramaribo Urban Rehabilitation Program, PURP, krijgt de waterkant een facelift. De lancering hiervan heeft plaatsgevonden op 3 juni 2024 op het Oud Vlaggenplein dat ook deel wordt van de rehabilitatie van de waterkant. Volgens planning moet het project na 15 maanden opgeleverd worden. Wij beginnen hier op Oud Vlaggenplein. Het wordt een amfitheater. Het wordt heel mooi gemaakt voor entertainment. Wij gaan verder door vanaf het parkeer,
terrein van de Nationale Assemblee tot aan het Wagenbouw. De hele plek krijgt een facelift. Dat wil zeggen dat er dus nieuwe banken komen, meer verlichting, verhaarde looppaden, veel meer groen. Toilettengroepen 2 aan elk uiteinde van het gebied. Maar je zal ook een multifunctional area hebben, dus waar de kinderen kunnen skaten bijvoorbeeld of andere spelletjes kunnen spelen, maar waar je ook events kan hebben. De foodstalls die komen in een nieuw jasje en ook de plek voor de crafters die wordt helemaal verfraaid. Dus dezelfde crafters, dezelfde food vendors. Dus in Purp 1 hebben wij waterkant nummer 30 en 32 gerenoveerd. En voor nu hebben we dus geen gebouwen meer aan de waterkant zelf onder Purp 1. Maar voor Purp 2 zijn er nieuwe gebouwen die geselecteerd moeten worden. Dus het zou kunnen dat er nieuwe gebouwen langs de waterkant meegenomen worden in fase 2. Er komen gloednieuwe toilettengroepen, 2 aan elk uiteinde van het gebied. Wij hebben rekening gehouden met alle bedrijven langs de waterkant. We zijn ook maanden bezig geweest om ze te informeren, voor te bereiden van luister, er zal beperkte parkeergelegenheid zijn. We hebben zeker gesproken met vooral de centrale bank, omdat zij waardevolle spullen hebben voor in en uit. Dus daar hebben we rekening mee gehouden. Dus er zal limited parking zijn voor de centrale bank van Suriname. En voor de overige bedrijven hebben we afgesproken, of tenminste het verzoek gedaan, dat de mensen elders parkeren voor de time being. Aan het einde hebben we zeker een hele mooie en nieuwe waterkant. We zijn heel hard bezig om met de DC te werken aan een actieplan voor de thuis- en daklozen, zodat wanneer de werken afgerond zijn over 15 maanden, ze niet meer in het gebied zijn. We zijn ook bezig te zoeken naar fondsen, zodat we faciliteiten kunnen creëren voor de thuis- en daklozen. Want als je ze weghaalt van het gebied, moet je ergens anders hebben en je moet ook de faciliteiten hebben om ze te accommoderen. Dus daar werken we aan en we proberen dat af te hebben voordat de werken aan de waterkant af zijn. De lening wordt gefinancierd door de Inter-Amerikaanse Ontwikkelingsbank, de IDB dus afgekort. De lening wordt uitgevoerd door het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur, met name het directoraat Cultuur. En de PIU, dus de Project Implementation Unit, is dus een werkarm van het directoraat Cultuur. Voor de waterkant hebben we Vitali NV. Die is de aannemer die de werken zal uitvoeren de komende 15 maanden. En de supervisie wordt gedaan door Ilaco NV. Nou, de groenhartboom is een speciale boom. Het is een boom die misschien wel traag groeit, maar op een gegeven moment wanneer hij hoogte heeft bereikt van 8 meter, 10 meter in bloei gaat. En we hebben verschillende kleuren in Suriname. Dus we willen illustreren de unieke waarde, de mooiheid van de boom. Dat is één. Ook niet alle bomen kunnen we zomaar planten op bermen, want we moeten rekening houden met de wortels. Ze mogen onze weg niet beschadigen. Derde is, dat is dingen dat de waarde van de hout enorm is. Dus mocht er iets gebeuren, kunnen we altijd hergebruiken. Dus potentieel hebben we een aantal van dit soort bomen gekozen. Die zorgen voor een zekere verfraaiing. Maar meer nog, afkoeling. Wanneer je rijdt in bijvoorbeeld in de binnenstad, Herenstraat, dan voel je het afgekoeld. En op een gegeven moment wanneer je geen bomen hebt, heb je felle zon. Nou, hier gaat het over 10 jaar, zodat deze bomen dezelfde grootte hebben, de weg mooi bedekken en dan ga je in een koele weg rijden. Dat is het project dat we hebben voorgezet voor de Latchmanstraat. Die groenhartbomen en andere bomen zorgen primair ook voor afkoeling. Dat is ook een van de aspecten die we hebben geleerd uit het klimaatonderzoek in de binnenstad, ook voor de wegen en dergelijke. En dit is een drukke weg. Er zijn veel plekken waar mensen oversteken, parkeren als er events zijn. Dus het gaat over 15 jaar, wanneer de bomen groot zijn, dan gaan we echt de impact ervan zien. Het wordt een prachtige weg. Nee, de bomen worden zelf, de groenhartbomen en andere bomen, we hebben zoveel variëteiten, worden zelf gekweekt, geplant, verzorgd door het directoraat Openbaar Groen aan de Kernkampweg. En als er mensen zijn die geïnteresseerd zijn in de hele variëteiten aan plantenbomen die we hebben, dan kunnen ze contact maken met het kantoor aan de Kernkampweg. Dus dat is eigenlijk het onderhoud van alle openbare treinen, bermen, waar groenvoorzieningen zijn, is de verantwoordelijkheid van het ministerie van Openbare Werken. Dus dat doet het directoraat Openbaar Groen. De directeur heeft ze net een inleiding gehouden, dus men kan contact maken met het directoraat. Ook als er mensen zijn
gebieden zijn, sportvelden zijn of scholen zijn die wat meer schaduw willen hebben voor hun kinderen, dan kunnen we de juiste bomen kiezen die misschien minder onderhoudsintensief zijn, maar wel veel schaduw geven, kunnen hun verrassen en blij maken met zulke bomen. Dus in dit project heeft de ambassadeur ook een paar maanden terug start zijn gegeven voor het planten van bomen. Dat is aan de Lasmastraat geweest. Ik dacht 2 jaar terug het planten van medicinale planten en bomen. Dat was bij het ministerie van LVV. En we hebben ook van de ambassade meegedaan aan projectcalls. Waarbij we mee hebben gedaan aan een aantal projectproposals. We hebben 2 al goedgekeurd gehad. 1 is de rehabilitatie van het Robbelsplein in Nikeri. Daar wordt een heel speeltuin en een vertierplek vernieuwd, geupgraded met nieuwe bomen, nieuwe planten en nieuwe toestellen. We hebben ook een project hier aan de Lasmanstraat ingediend voor de verkeersveiligheid van de scholen bij Lyceum 1-2. Hier aan de Lasmanweg. Ook dat project is goedgekeurd. Dat gaat om de verkeersveiligheid. En dit gaat ook een bijdrage leveren. En zo hebben we nog 2 ingediend. Hopelijk worden die ook goedgekeurd. 1 is in Marwijnen. Ook een groot aan de waterkant plek waar mensen kunnen relaxen. Kunnen spelen met de kinderspeeltoestellen voor de kinderen. Hopelijk wordt dat ook goedgekeurd. Dus dat is de rol geweest van de ambassade van India naar OW concreet. Op vrijdag 31 mei heeft het ministerie van Openbare Werken jubilarissen en gepensioneerden gehuldigd voor hun dienstjaren. Van de 4 directoraten die resorteren onder OW-ministerie zijn in totaal 20 leden gehuldigd. Met deze activiteit heeft het departement de achterstand in huldigingen verder ingelopen. De communicatiedienst Suriname sprak Baldwin Ori, onderdirecteur dienstverlening, tevens voorzitter commissie huldiging jubilarissen en gepensioneerden en HR-manager Sharita Pardesi. Dit is een zeer bijzondere dag. Ik ben vandaag gehuldigd voor 40 dienstjaren. Dat is in principe al 1,5 jaar geleden gebeurd. Maar door die inhaalslag die we plegen hier bij het ministerie, is vandaag het moment aangebroken, de dag aangebroken dat ik gehuldigd ben. En ik ben in een andere stemming. Ik voel me vereerd dat ik ook gehuldigd mag zijn. Ik ben begonnen als senator bij het ministerie van Openbare Werken in 1983. Bij de meteorologische dienst begonnen. Ik moest een aantal interne opleidingen volgen. En die heb ik dan gedaan. Met goed gevallen. Ik heb toen 19 jaar bij de meteodienst gewerkt. Op Zorg en Hoop, Zanderijen in het binnenland. En daarna is mij gevraagd door de toenmalige minister, minister Balessar, in 2001. Als ik hoofd van de voorlichting wilde worden. Gezien ik een goede babbel heb waarschijnlijk. Ik heb nooit journalistiek gestudeerd. Achteraf, later wel, wat trainingen, et cetera. Maar op dat moment toen hij me vroeg, had ik geen enkel ervaring. Dan misschien waarschijnlijk een lekkere babbel. En omdat ik zo goed kon babbelen, heeft hij me gevraagd, van, kan jij dat overnemen? Omdat de toenmalige hoofd van de voorlichting erg ziek was. Hij heeft het helaas ook niet gehaald na een jaar. En ik heb toen overgenomen en ik was allergierig. Ik was vrij jong. En ik heb dan heel gauw me ingewerkt. En ik heb toen 9 jaren lang, tot en met 2010, was ik hoofd van de voorlichting openbare werken. Je moet altijd, waar je ook bent, wat je ook doet in het leven, het beste van proberen te maken. En je moet blijven werken. Je moet niet denken van, als ik stil ga zitten, dan gaat het gaan. Nee, je moet altijd blijven praten met mensen, jezelf trainen, jezelf opkrikken. Je moet niet te vaak ziek worden. Ga je ziek melden, dat moet je niet doen. Veel aan het werk komen. Proberen met hart en ziel te doen waarvoor je eigenlijk bent aangenomen. Je bent aangenomen als ambtenaar om te werken
voor het volk, voor de staat Suriname. En dat moet je ook doen. En als je denkt, je komt bij het ministerie, waar landt die winti wai, landt die pai, dan kan je voor mijn part op diezelfde niveau blijven tot je pensionering. Maar als je alles geeft, als je alles geeft wat in je vermogen zit, om met hart en ziel te werken, dan word je ook een keer een directielid zoals ik dat nu ben. Dit was Focus. Bedankt voor uw aandacht. Goedenavond.